Hoe wordt carnaval gevierd in Afrika of in Zuid-Amerika? In het Afrika Museum is een speciale expositie ingericht die carnaval wereldwijd belicht. De tentoonstelling Carnaval Wereldwijd gaat over alle mooie verschillen, maar ook de vele overeenkomsten tussen carnavalsvieringen wereldwijd. En wij laten daar een mooi overzicht van zien over Europa, Zuid-Amerika, Afrika, Noord-Amerika. Er zitten heel veel continenten in. Er zijn heel veel verschillen. Nou, binnen Nederland zijn er al een heleboel verschillen tussen de carnavalsvieringen. Wereldwijd zie je die ook. Alleen er zijn altijd een paar karakteristieken van het carnaval die overeenkomen. En soms zie je zelfs dat sommige kostuums in verschillende culturen heel erg op elkaar lijken en bijna op dezelfde manier gebruikt worden. En dat laten wij hier in alle verscheidenheid zien. Er zijn verschillende verhalen die worden uitgelicht. Wat lokaal heel leuk is, is dat we het Groesbeekse carnaval op een mooi podium bieden. Maar verder hebben we het ook over Rio de Janeiro, New Orleans, Trinidad. Nou, in de voorjaarsvakantie zijn er allemaal leuke activiteiten in het Afrika Museum. Bij ons kan je stop-motion filmpjes maken, dan ga je je verkleden en dat vervolgens mooi vastleggen in een leuk filmpje. Tijdens de vakantie zijn er activiteiten voor kinderen en hun ouders of grootouders. Zo kunnen families hun eigen carnavalsvereniging oprichten. Ze verzinnen een act, maken maskers en aan het eind van het programma presenteren alle verenigingen zich. Nou, ik heb de groep iets verteld over carnaval, wat het is en hoe dat gevierd wordt wereldwijd. En de bedoeling is dat de mensen nu zelf met hun eigen groepje een carnavalsvereniging oprichten. Dus ze hebben eerst mogen nadenken over hun naam. En die hebben ze net bedacht. Dus kunnen ze even kijken wat ze zijn. De Bossies, de Dubbeldekkers en de Vijfjes. Ze gaan nu ze een groep hebben en een naam hebben, gaan ze een thema bedenken. Een onderwerp, hè, want die groepnaam die blijft altijd hetzelfde, maar het thema is ieder jaar anders bij carnaval. En daarna gaan ze maskers maken die te maken hebben met dat thema. We zijn een masker van Wie is de Mol aan het maken. Dit is de groene kleur als je doorgaat en dit is de rode kleur als je weggaat.